Vandaag zijn we aangekomen in Nijkerk. Wij gaan meedoen met de Veluwe Poortloop 2024, 10 kilometer. En wij gaan eens even op zoek naar de start. Nou, ik heb de plek gevonden waar we ons startnummer op kunnen halen. Ik ga eens even kijken of mijn startnummertje erbij zit. Nou, we zijn aangekomen bij de startnummers. We gaan eens even kijken of die van mij erbij zit. Jan Rossing. Alsjeblieft. Hartstikke bedankt. Kijk, nummertje 748. Wij gaan hem even bevestigen. En ik zie jullie zo bij de start. Nou, we hebben weer iemand gevonden van de organisatie van AV Nijkerk. Met wie heb ik het genoegen? Henk van Assenberg is de naam. Dag Henk, hallo. Ja, wij gaan hier de 10 kilometer lopen. Is dit een moeilijke loop? Zijn het veel heuvels? Is het verhard, onverhard? Nee, het is heel vlak parcours en er zit een klein stukje, een paar honderd meter onverhard in. De rest is allemaal verhard. En dit is trouwens ook een 5 kilometer naast de 10. Oh, nou daar ben ik hartstikke blij mee. Ja, de 5 kilometer dat wist ik, maar ik ga de Rotterdam Marathon lopen, dus ik moet heel veel 10 kilometers doen nu. En ik ben blij dat het verhard is. Vorige week moest ik door rivieren, door modderpaden met Run Forest Run. Nee, het is hier, het is semi-onverhard stukje zit ertussen, maar voor de rest allemaal asfalt. Oh, hartstikke mooi. Ja, en het stukje veld hier op het eind, dat is wel heel zwaar, want dan kom je lekker aanlopen. En dan moet je nog even over het gras, maar het is, 200 meter hebben we het al gehad en het is goed te doen. Ik denk dat het me allemaal meevalt. En hoeveel deelnemers doen er ongeveer mee? Dik 200. Dik 200 deelnemers. Ja. Dus dat is een relatief kleine loop, zoals ik ze normaal op Rossos Running Channel heb. Ja, dat klopt. Meestal zitten we rond het aantal. Ja. Nou, dat is hartstikke mooi. Kleine loopjes zijn ook hartstikke mooie loopjes. Want anders dan is het ook zo massaal aan het begin natuurlijk. Hoe vaak is deze run in het jaar? Ja, hij is precies 2 keer per jaar. We hebben in het voorjaar een loop. En in maart is nu. En in oktober. De tweede zaterdag in oktober is de najaarsloop. Oké, en jullie hebben altijd dezelfde rondes? Ja, we hebben dezelfde rondes altijd voor deze loop. Klopt, ja. Ja. Nou, dat is hartstikke mooi. Dan kunnen kijkers voor het najaar, die kunnen dan even kijken hoe er gelopen moet worden. Ja, ik ga met het cam op doen. Ik ga de 10 kilometer dus nu doen. En ik wens jullie heel veel succes als organisatie met deze loop. En ja, we gaan ervan genieten. Oké, nou jij ook succes met je loop. Ja, bedankt. En veel plezier. Hartstikke bedankt. Nou, we zijn aangekomen bij de start. Blijkbaar is de start op een andere plek dan de finish. Wij gaan nu zo lopen, jongens. Ik zal dus even richting de startvakken gaan. En wij gaan genieten van een heerlijke run. We staan nu in de startvakken. Wij gaan hem doen. 10 kilometer. Jongens, geniet maar lekker mee. En tot bij de eerste pitstop.
one for the lonely hearts. For the ones that fear the dark, you better run out, out of here. Bet you can't look the other way. Here's one for the broken road. That's the only one you know. You better run out, truth or dare. Get me out, take me anywhere but here. Oh, anywhere but here. Oh, anywhere but here. Oh, anywhere but here. Anywhere but here.
eyes, it's like your fire is gone. Across your face, it is written across your face. If you wanna talk, I'm right here, not gonna leave your side. Just feel free to open up when the moment's right. Across your face, it is written across your face. If you wanna go out, we can go out. You can hide away just for one night. But if you wanna cry, just let it out. I'm by your side now. Just hold on a bit more, cause I know you only see the rain, not the rainbow. Deep down, I know you're strong. Give them hell, baby, prove them wrong. Just hold on a bit more, cause I know you only see the rain, not the rainbow. I know you'll get up again. Better stand up tall, I know you can be brave, brave, brave. I know you can be brave, brave, brave. I know we did you wrong, wish I could take your pain away. Cause I hate seeing tears streaming down your face. I know you're strong, won't feel this way for long, no.
sing for me sweet lullabies. We zitten op de 4 kilometer en bijna op de 4 kilometer staat het bordje niet goed of is Jan's horloge niet goed. Nou, prachtige, heerlijke run met nog heel wat mensen achter mij. En ja, het is wel een redelijk drukke weg. Er komen wat motoren en busjes en auto's langs. Maar ja, goed opletten en dan komt dat ook wel weer goed. Jongens, vergeet ook even niet, eventjes abonneren. Like de video en ringel aan het mooie belletje. Oh, wat een prachtig landschap hier ook. Heel, heel mooi. Heel uitgestrekt. Ja, daar houden we van. Nou, ja, wat ik zeg, we zitten ongeveer op de 4 kilometer nu. Ze zeggen erover. Maar ik tik hem nu net aan. We zien het vanzelf. En ja, we gaan even weer een... We gaan even weer een deurtje verder, jongens. Moet ook gebeuren. Ik spreek jullie bij de volgende pitstop. Of bij het waterpasje. Je weet het maar nooit. Wel, weer. Ik kan alleen maar zeggen, yo, dol.
We want.
ja, je kan ook echt zien dat het lente weer is aangebroken. Want wat een heerlijk zonnetje. Het heeft nog niet de temperatuur die wij willen. Maar ik moet zeggen, die temperatuur die we nu hebben is ook beter voor het lopen. Ja, en volgende week. Volgende week wordt een zware. Volgende week gaan we weer een trail doen. Voor een trail van 18 kilometer. Maar wat wel heel mooi is, hij is op Ameland. Ik heb al een keer de vuurtoren trail op Ameland de 12 kilometer gedaan. Ja, en nou pakken we de 18 kilometer. Heerlijk. En de week daarop gaan we zelfs naar het Zandvoort circuit. Gaan we de 16 kilometer lopen, jongens. Lekker. Even kijken of we net zo snel als onze Max Verstappen kunnen zijn. Nou, het is niet veel meer, geloof ik. Nee, we zitten al over de 5,5 kilometer heen, jongens. Dus nog maar een kleine 4,5 te gaan. En dat was het hem alweer. Nou, wij gaan weer lekker verder. Genieten van het zonnetje. Genieten van deze prachtig mooie natuur in Nijkerk. En ik zie jullie zo wel weer. Is het trouwens geen drankpasje? Ik krijg dorst. Heel erg dorst. Down all the things that I miss, and in the letters you take form. No, I won't go back tonight with the habits of the restless me. I'm leaving all that stuff behind. We can start all over in our home.
like the saying, you don't know what you got till it's gone. Now it's time for me to
Nou, werkelijk waar, jongens, toch nog. Ik dacht, het zal wel rond de 5 kilometer zijn. Maar ze hebben hem gepland op de 7,5. Het welbefaamde en groot plezierdoenende drankpasje. Kijk eens, hartstikke bedankt. In beeld. Zo, hartstikke bedankt. Maar we gaan eerst even genieten van een slokje, jongens. Er komen nog wel wat mensen achter mij aan. Dus wat dat betreft. Maar wat een mooie natuur heeft Nijkerk. Ja, dat had ik niet verwacht. Ik denk Nijkerk, stadje. Maar dit is ook niet in de stad Nijkerk zelf natuurlijk. Dit is een beetje om Nijkerk heen. Nou, even een slokje nemen, jongens. Lekker. Het is ook nog maar 2,5 kilometer. Dat stelt dan weer niet zoveel voor. Als dat moeilijk was, jongens, dan kon ik mijn startnummer van Rotterdam ook wel verkopen. Nou, ik ren hem wel even iets sneller dan normaal. Maar ik ga hem op Rotterdam, op in Rotterdam, niet zo snel lopen. Ik bespaar mij de krachten voor na de 30 kilometer. Komt nog heel wat aan, jongens. Ik word niet laatste. Lekker. Nou, nog één slokje. En we gaan weer door. Op naar de finish. Yo, Dol. Times before, baby, it's now or never. Gotta leave this town, and I know what you're asking for. You say it's out of my reach, but I can't pretend no more.
Fast time.
suddenly turned dead and gone. 주는가 보다 더 싫은가? I don't wanna know. I don't wanna know. 어딘지는 몰라도 고민보다 고. 틀 안에 난 더 벗어 난 춤이 나 줄래? Ja jongens, weer een leuke voor de thumbnail. Hoe vaak kom je in Nijkerk? Nou, we zetten onszelf er even weer op. Zo, duimpje omhoog. Nou, kijken of dat de thumbnail gaat worden jongens. Wie weet, bijna verkeerd lopen. Ben ik goed in. Nou, we zijn er bijna nog geen kilometertje meer. Tot bij de finish. One step forward and another back. I will never try to fool ya. I'm one heartbeat away from going mad. Girl, when you look like that. Closer, closer, I'ma get closer to you. Yeah, got me, baby. Got me hooked on you once again. Another chance, loving you is all I wanted. I'm wide open for a love affair, girl. When you look like that, closer, closer, I'ma get closer to you. Yeah, got me, baby, got me hooked on you once again. Damn, girl, I need you. Smiling like that, I could never resist it. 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 Girl. Nou jongens, het einde is in zicht. Ik zie de finish al. Nog een 100 meter. En dan hebben we hem weer.
We gaan nog even over de atletiekbaan heen. Heerlijk. Doen we dat ook eens een keer. En dan komt hij dan, jongens. Ik zie de finish. We zijn er bijna. 3, 2, 1. Yes! Gehaald! En een prachtige medaille erbij. Kijk hoe eens. En wij gaan direct naar de afsluiting. Dat was hem dan, de Veluwe Poortloop en dan in het voorjaar 2024. Ja, wat een heerlijke loop was dit. We hebben behoorlijk wat van Nijkerk gezien, dan wel buitenom Nijkerk. Maar ja, ik vond het prachtige landschappen, ja, de zon scheen lekker, het heerlijk temperatuurtje. Je kan merken dat de lente er weer aankomt. Ja, heerlijk jongens. En ja, ik hoop dat het volgende week ook een beetje dit weer is. Het zal wel wat winderiger zijn, want volgende week zitten we op het eiland. Volgende week gaan we naar Ameland, naar de Vuurtorentrail. We gaan naar de 18 kilometer lopen, dus het wordt een behoorlijk pittige. Die week daarop gaan we naar Zandvoort. Dan gaan we net als Max Verstappen, maar dan lopend, over het circuit van Zandvoort heen. En ik geloof nog een stukje door Zandvoort zelf heen. Ja, lijkt me ook weer hartstikke fantastisch om te doen. Ja, en dan komt het steeds dichterbij, de Rotterdam Marathon. Ik heb eerlijk gezegd deze week mijn trainingen even niet kunnen doen, omdat ik wat pijnscheutjes en ja, een beetje knielast, een beetje daarlast had. Dus ik heb even een week ertussenuit gedaan en ik ga nu weer volop trainen. En ja, daarna moeten we 3 weken voor die marathon moeten we afbouwen. Nou, dat ga ik dan ook zeker doen. Ik heb zelfs voor de marathon aan heb ik alleen nog de 4 mijl van Emmen op een zaterdag, een week voor de marathon. En op de dinsdag voor de marathon nog de Primera de Haanloop, ook de 4 mijl. Ja, die ga ik ook maar doen en ik doe ze lekker rustig aan, net als een training. Ja, even niet vergeten jongens, eventjes abonneren, subscribe, like de video en hoor je hem? Ringel aan dat mooie belletje. En je gaat natuurlijk heel veel mooie video's nog zien dit jaar. Ja jongens, we hadden op 7,5 kilometer een drankpasje. Ik dacht al bijna dat er geen drankpasje meer kwam. Maar ik heb nu weer dorst. Wij gaan eens even kijken wat ons meegenomen is. Een gulpener, jongens. Een gulpener biologische IPA. Jongens, bekijk hem maar eens eventjes. Dit is hem dan. Eens even kijken wat er allemaal in staat en wat er allemaal op zit. Heb je even, zeggen ze. Mooi. Gulpener is gebrouwen van lokale Limburgse gerst en hop van boeren op fietsafstand. Op fietsafstand nog wel. We kennen ze, goed zelfs. Samen brouwen we buitengewoon lekkere pils en speciaal biertjes in ons Spiffy. Duurzame brouwhuis, impactvol en waanzinnig lekker. Go Limburg! Nou zijn we in Gelderland, niet in Limburg. We zijn wel wat dichterbij Limburg natuurlijk. Nou, 6%, hij valt mee. Jongens, we gaan hem eens even openplappen en gaan we eens even kijken hoe die smaakt. Geen plopje.
maar wel lekker fris. Proost jongens. Nou, ik moet zeggen, dit is een, dit is wel een redelijk pittig biertje. Hij is behoorlijk bitter. En hij is heel erg bitter. Ja, het is niet mijn meest favoriete speciaal biertje. Maar ja, omdat hij ook zo koud is, hij sappelt wel lekker weg. Nog even een klein slokje. Ja, deze gaan we wel even lekker opsappelen hier in het prachtige Nijkerk. Jongens, ik zie jullie volgende week weer op Ameland bij de Vuurtorentrail 18 kilometer. En het enige wat ik nog kan zeggen is, geniet van het weekend, geniet van de week en geniet van het leven. Tot bij de volgende Rossos Running Channel. Tot volgende week. Proost.